Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Bijzonder hoogleraar Wouter Veenendaal. U heeft een interessante lezing gegeven op de Universiteit van Curaçao met verschillende onderwerpen. Een van de onderwerpen is het onderzoek dat u heeft gedaan naar democratieën in kleine landen, eilanden over de hele wereld. We hebben ook over Curaçao gesproken, maar eigenlijk valt daarbij op dat de democratie in kleine gemeenschappen zich op bijna steeds dezelfde manier ontwikkelt. Ja, dat heeft te maken met de kleinschaligheid. Dus je ziet eigenlijk dat het dan niet heel veel uitmaakt hoe rijk een land is, of een land een koloniale geschiedenis heeft, wat de cultuur is, maar dat die effecten van kleinschaligheid zich eigenlijk in al die landen voordoen. En ook in Nederlandse gemeenten, waar ik nu ook onderzoek naar doe. Dus je ziet eigenlijk die schaaleffecten overal terug. Dat ligt in die kleinschaligheid en er zijn voorbeelden genomen van Suriname, maar ook eilanden in de Stille Oceaan, in het Caribisch gebied. En dan zie je heel vaak dat ideologie niet een hoofdrol speelt, maar wel heel veel de verbanden tussen politici en de kiezer. Ja, die verbanden zijn ontzettend bepalend eigenlijk voor hoe de politiek werkt. Dat betekent inderdaad dat politiek niet draait om inhoudelijke ideologische verschillen, maar echt vaak om persoonlijke connecties. En dat mensen ook daar hun stemgedrag door laten bepalen. En die nauwheid, kan je zeggen, kan leiden tot betere vormen van vertegenwoordiging. Want een politicus weet wat er onder burgers leeft. Maar je kan ook daardoor een neiging krijgen tot cliëntelisme. Dus een uitruil van politieke steun vanuit de kiezer. In ruil voor bepaalde diensten die de kiezer wil ontvangen of gunsten van de politicus. U gaat zich de komende tijd ook meer richten op de situatie op Curaçao en op de andere eilanden. Verwacht u dat het gelijk is zoals in de rest van de wereld in kleine gemeenschappen? Ja, de bevolkingsgrootte is natuurlijk vergelijkbaar van Curaçao. Maar een groot verschil is de non-soevereine status. Ja. Dus in een onafhankelijk land is de regering heel machtig. Dat is in alle kleine eilandstaten het geval. Hier heb je dat natuurlijk ook, want Curaçao is een autonoom land in het koninkrijk. Maar er is daarnaast ook nog een koninkrijksregering. En de vraag is of dat effect heeft op een aantal van die elementen van kleinschaligheid. Wat denkt u? Ik denk dat het misschien wel effect kan hebben en dat je bijvoorbeeld ziet dat het heel moeilijk is in kleine eilandsamenlevingen om neutrale, sterke instituties te hebben. Maar dat als je kijkt naar samenwerking binnen het koninkrijk die wel goed loopt, want er is genoeg samenwerking die niet goed loopt. Eén voorbeeld denk ik van samenwerking die wel goed loopt is binnen de rechterlijke macht. Ja. En daar zie je dat dus het feit dat Curaçao non-soeverein is, dat een heel belangrijk effect kan hebben. Positief effect misschien op hoe de rechterlijke macht kan functioneren. En wat zegt het over het type politicus dat op die eilanden populair wordt? Want je moet eigenlijk de hele dag aanstaan. Je kunt niet zeggen ik neem even een retraite van een week. Je bent altijd aan het werk als politicus. Dat trekt ook een bepaald type persoon aan? Ja, het moeten dus in ieder geval politici zijn die ook echt willen investeren in die persoonlijke contacten met kiezers. Ik denk als je afzijdig probeert te houden van kiezers, dan op een klein eiland ga je geen succes hebben als politicus. Nee. Dus dat is inderdaad heel belangrijk. Hoe goed je ook misschien bent op een bepaald terrein. Precies, hoe goed je ook als bestuurder bent. In kleine samenlevingen verwachten mensen dat een politicus zichtbaar is en dat hij ook hulp wil bieden. En in ieder geval benaderbaar is met vragen en klachten. Het is heel interessant en heel herkenbaar voor wat de politiek hier betreft. En er was ook een interessante discussie na afloop van de lezing. Een ander onderdeel van de lezing over democratie in het koninkrijk. Hoe staat het met de democratie in het koninkrijk? Niet zo best, denk ik. Ik denk dat als je kijkt naar de structuur van het koninkrijk, in het statuut gaat het over 4 gelijkwaardige landen. In de praktijk zien we, als je kijkt naar de instituties van het koninkrijk, dat die gedomineerd worden door 1 land, namelijk Nederland. En dat bijvoorbeeld de koninkrijksregering bijna volledig overlapt met de regering van het land Nederland. Ja. En dat op het niveau van het parlement er niet zoiets bestaat als een koninkrijksparlement, maar dat dus eigenlijk alleen het parlement van het land Nederland de koninkrijksregering kan controleren. Dat is het democratisch tekort in het koninkrijk, waar ook de Raad van State nu een advies over heeft uitgebracht. En ik denk dat het heel belangrijk is om dat te adresseren, zodat de stem van de inwoners van de Caribische landen echt ook binnen het koninkrijk gehoord kan worden. Maar een koninkrijksparlement, dat zou een parlement zoals we nu in Nederland de Tweede Kamer hebben, met wat mensen die verkozen zijn door het Caribisch deel van het koninkrijk. Zou dat een oplossing zijn? Ja, de Raad van State adviseert om actief kiesrecht te geven aan alle inwoners van de Caribische landen. Een van de belangrijkste redenen dat ze dat adviseren, als ik het goed heb begrepen, is dat dat een van de meest makkelijk realiseerbare oplossingen is. De grondwet hoeft niet te worden aangepast. Nee, het statuut in ieder geval ook niet. En dat is vaak heel erg moeilijk. Wat ik er als een nadeel aan zie, is dat je in Nederland bij Tweede Kamerverkiezingen wel 70.000 stemmen nodig hebt voor een zetel. Dus de vraag is of een partij op de Caribische eilanden 70.000 stemmen kan halen. Ja. Als dat niet gebeurt, dan is er alsnog geen vertegenwoordiging van de Caribische landen in het Koninkrijk. Dus daar hangt veel van af. Hier wordt ook veel gevoeld dat er ook geen aandacht is voor de rest van het Koninkrijk. Hè? Dat Nederland eigenlijk niet zo
geïnteresseerd is in de eilanden. Is dat ook zo? Ja, dat is een belangrijk onderwerp wat ik binnen deze leerstoel wil onderzoeken. Dus het gaat niet alleen over de Caribische eilanden in het Koninkrijk, maar het gaat ook over hoe het Koninkrijk in Europees Nederland wordt beleefd. We weten dat er onder Europese Nederlanders een heel groot gebrek aan kennis en belangstelling voor de eilanden is. Maar dat is eigenlijk nog nooit echt wetenschappelijk onderzocht. Dus ik ben nu van plan om voor de eerste keer eigenlijk in lange tijd een opinieonderzoek onder Europese Nederlanders te houden. Om eens te kijken hoe zij denken over de koninkrijksrelaties, maar ook om hun kennis over het koninkrijk te testen. Dat zijn twee hele interessante onderwerpen. Ja. Wat vinden ze ervan, maar ook wat weten ze er eigenlijk van? Want het is makkelijk om te zeggen, doe maar weg als je niet weet wat de landen zijn. Daarom zitten die kennisvragen erin. Want als je alleen maar hele sterke meningen krijgt, maar het blijkt eigenlijk dat mensen helemaal niet veel ervan af weten, dan kan je natuurlijk de vraag stellen, ja, wat zijn die meningen dan eigenlijk waard? U noemde net al de leerstoel. Sinds mei heeft bezit u de leerstoel. Ik weet niet of ik dat goed in het Nederlands zeg. Bezet, maar bezit u de leerstoel. Hoe staat het daarmee? Ja, in mei is het dus formeel begonnen. Een belangrijk onderdeel van de leerstoel is om samenwerking op te zoeken met de universiteiten in de Caribische landen. Dat is de reden dat ik nu op de eilanden ben. Mm-hmm. Dus om in gesprek te gaan met de universiteiten op Aruba, Curaçao en Sint Maarten over die samenwerking. Ik ben ook bezig met het recruteren van onderzoeksassistenten op die 3 eilanden. Op Aruba en Sint Maarten is die vacature al open en ik hoop dat die op Curaçao ook binnenkort open kan gaan. En het doel daarvan is eigenlijk dat die onderzoeksassistent echt als een brug kan fungeren tussen de universiteit en het eiland. En mij, omdat ik de meeste tijd toch in Europees Nederland zal zijn, want ik bekleed de leerstoel voor 1 dag per week. Voor 1 dag per week, ja. Voor een periode van 5 jaar? Van 5 jaar. In beginsel het kan nog een keer verlengd worden met nog eens 5 jaar. En die onderzoeksassistenten, dat wordt dan gezocht naar mensen van de eilanden zelf, ja. Die politicologie gestudeerd hebben? Of wat voor richting moet ik aan denken? Nee, dat hoeft niet per se. Het belangrijkste voor mij is eigenlijk dat het mensen zijn die goed een netwerk kunnen opzetten, want dat is heel belangrijk. Die organisatorische vaardigheden hebben, outgoing zijn en betrouwbaar. En het is een voordeel als ze ook ervaring hebben met sociaal-wetenschappelijke onderzoeksmethoden, omdat ze ook een belangrijke rol moeten gaan spelen bij het voorbereiden en uitvoeren van onderzoek hier op Curaçao. Ik hoop nog heel veel van u te horen, in ieder geval de komende 5 jaar tijdens die leerstoel, maar vooral dat onderzoek over democratie in het Koninkrijk, want het is een heel interessant onderwerp voor hier. Ik was bij de lezing op Curaçao, er waren 1 politicus en een oud-politicus. Zouden eigenlijk meer politici naar u moeten luisteren? Dat weet ik niet, dat wil ik niet voor ze gaan bepalen. Maar ik hoop wel zeker, en dat is misschien nog heel belangrijk om te zeggen, dat ik met deze leerstoel ook echt tot concrete aanbevelingen kan komen over hoe je democratisch burgerschap en de democratie op de eilanden zou kunnen versterken. Dus het moet niet abstract onderzoek blijven wat in wetenschappelijke tijdschriften wordt gepubliceerd, maar het moet echt leiden tot wetenschap die van praktische toepassing kan zijn op de eilanden. Dank u wel. Dank u wel.